bij de horens nemen. Dat snap je natuurlijk wel. Leuk dat jullie even kijken naar mijn nieuwe vlog. Mijn naam is Gerard Joling. Ik zit lekker in het zonnetje. Dus ik knijp een beetje met mijn ogen. Maar super leuk dat jullie weer kijken. En het wordt weer een leuke vlog. Ja, ik ben hier in een kelder. In een van de oudste hotels, zeg maar, in Zeeveld. Het is een soort wijnkelder met allemaal prachtige, beeldige mooie dingen. En ik word hier ongelooflijk blij van. Het is 500 jaar oud. Het is echt onder de grond hier. Uitgehakt. Hier liggen allemaal flessen van hele bekende families. De Rothschild family en noem maar op. En mensen die hier wat gevierd hebben, wat hele bijzondere mensen waar ik kijk. Eigenlijk een soort flessengraf, maar het is ongekend bijzonder. Ik vraag me af hoe het dan komt dat we zoveel groeien hier. Nou, dat ga ik je nu laten zien. Ik denk dat we vanmiddag op het terras liggen hoor. We zijn nog steeds in Zeeveld. We gaan zo weer verder met de toppers voor de opnames voor de Real Life Soap. En we gaan een of andere domme sport doen zo met die schijf. Die ik verschrikkelijk vind eigenlijk. Maar goed, je doet gewoon mee en je blijft enthousiast en positief. En wat gaan we nog meer doen? We gaan nog naar de apres-ski. Nou, dat hadden we nog niet gedaan. Dus het wordt weer heel gezellig. Nou, ik zet mijn beste beentje voor. Komt helemaal goed. Joehoe! Is de Postella, de hit van het jaar. Proost! Nou, we hebben dus koffietoppers in de sneeuw afgerond vanmiddag, dat zag ik vanavond. Met een heerlijke borrel in een prachtige zaak. En nu zitten we met z'n allen heerlijk te eten in een beeld schoon restaurant. Onder de grond, in Keller. En dan hebben we kaas van duur en gewoon van duur. En het is briljant. Appels en pers. Jongens, even allemaal zwaaien van de vlog. Hallo! Gary Vlog. My name is Gary Vlog. En you know, hè? Kijk eens even. Oeh, geen niet te dichtbij, ik weet het. Oh, kijk, zo zie ik er nog een beetje. Kijk. Is het nog goed uit? Ja, zijn haar is zwart-wit. Beter, hè? Ja. Dus kijk eens hoe prachtig hij eruit ziet. Ja, mooi, toch? We hebben het heel leuk gehad. We gaan er lekker fonduren, want we zijn nog te kort aangekomen. Dus we gaan nog even door. Ja, maar dat doen we ook meteen. Dan gaan we 1, 2, 3. Een actje voor de sfeer, voor de sfeer, voor de sfeer. Een actje voor de sfeer, een actje lukken voor de keer. Een actje, een actje, een actje voor de sfeer. Een actje, een actje, een actje voor de sfeer. Je moet de koe wel bij de horens nemen. Dat snap je natuurlijk wel. Toch kun je ook alles hebben. Kijk, wacht even, kom ik naadjes staan. Hé horen. Oh nee. Thuis, ik weet niet wat jij vanavond gaat doen. Maar ik ga nog even naaien. Schat, ga jij nog maar even lekker naaien, schat. Kun je mijn broek even wat losser maken? Ja, nou, we hebben de opnames erop zitten samen met de toppers in Zeeveld. En we rijden nu naar Gerlos. En daar komen nog wat vrienden van mij, morgen gezellig. En dan gaan we lekker nog een heel klein beetje skiën. Want ja, het is natuurlijk alleen maar eten en drinken. Het wordt wel tijd dat we dan nog een beetje
sportief zijn. Ja, nou, we zitten hier heerlijk op het terras in Gerloos. Samen met mijn lieve vrienden Bertje, Joke. En daar zit Sonja Bakker samen met een lieve man. Zit aan de drank? Zit wel aan de drank? Ja, hoe laat is het? Wij zijn aangekomen. Wij zijn al om 3 uur vanmorgen op, hè? Kijk. Ik wil een dag opzitten. Nou ja, al ben ik 's morgens om 10 uur op. Dan heb ik even goed een wijntje om 12 uur. Gezellig hoor. Het is Mees. Dat is een jongetje van 5 jaar. En die is zo trots op zijn beker. Die laat hij de hele dag zien. Dat zou ik ook doen. Kijk, daar komt hij aan. Hallo, ik ben Mee. Ik heb lekker een beetje gewonnen met zijn medaille. En dan zeg je de groetjes aan alle vloggers van Geer. Nee, dat is... Ik vind het super. Gefeliciteerd, Mees. Top gedaan. We zijn even aan het wandelen. 3 kilometer een berg op. Het is echt verschrikkelijk stijl. Gaat goed, Jook? Pot. Ga ze gaan, denk ik. Sonja. We zijn er. Sonja Bakker, ben je wakker? Nou, ik wil zeggen, het wordt een lekkere menukaart. Oh, god. Godverdomme. Hé, Bert? Nou, dat hebben we weer gedaan. Hè? Nou, we nemen voor de verandering weer eens een snapsie. Dit is hè. Vielen dank. Nou, we zitten hier heerlijk in het zonnetje met Joke, met Bert, met Jan, met Sonja. En we eten heel gezond. Een koelersoepje, tomatensoepje, gebakken pieper met spiegelei. Met spiegelei en forelletje. Een stukje kaart, tomaatje. Nou, ik heb nieuws voor je. We gaan tot het gaatje. Orkaan Uberturo, dat betekent meer dan 150 km per uur. Nou jongens, dat is in de berg heftig. Het is gisteren en vanmiddag heeft al een paar rukwinden gehad. Maar als het echt morgen zo hard gaat waaien, dan ga ik echt de berg niet op. En misschien ook wel. Ik laat het jullie weten. Ja, ja. We zitten met z'n allen gezellig een borreltje te drinken. Het is je boet gezellig. Nou, we zouden gaan skiën. Dat hebben wij dus niet gedaan, want het is te mistig en te veel sneeuw. Maar ja, het ziet er toch wel prachtig uit. Dus ik denk dat deel ik even met jullie. Kijk eens even, er zitten nog 3 leuke binken hier zo. Helemaal uitgeteld aan het bier. Ja, dat is toch helemaal te gek jongens dit. Dus even kijken hoe mooi. Maar nu zitten we in Hotel Platser en dan gaan we nog heerlijk eten. En we zitten heerlijk bij de open haard. En ik moet je zeggen, ja jongens, leuk dat je allemaal kijkt naar mijn nieuwe vlog. Het is een heerlijk beetje wintersport. En mocht je denken, ik vind het leuk, like it. Het kost je helemaal niet, je kunt gewoon abonnee worden. En mocht je denken van, hey Geer, een nieuwe plaat vol gas, leuk. Download hem. En misschien ga ik wel met jou wat eten. Het wordt hartstikke leuk. Geniet ervan en tot de volgende keer. Dankjewel, groetjes van Geer.